Bam van het Hof van Commesse. Het is niet te verwarren natuurlijk met het restaurant. Hè. Nee, het heeft totaal er niks mee te maken voor ons. Dadelijk, hè. Maar allebei goed. Hè. Ja, allebei goed. Goed poeier. Ja, goed poeier. Zeker weten. Goed, wat er ook poeier geeft, denk ik, dat zijn onze volgende gasten. Hè? Want ik had het al een klein beetje aangegeven. We hebben de mensen bij ons van de judoclub uit Tielt. Dat is Jonas en Peter Heren, van harte welkom. Dank u. Twee zwarte gordels. Ja, klopt. Ja, inderdaad. En ik kreeg ook al een berichtje op onze redactie binnen deze week. Er is ook al een nieuwe zwarte gordel die behaald is bij jullie. Ja, dat klopt. Jari Latré, die ook trainer is, heeft zondag zijn zwarte gordel behaald. Ja. En navolging van zijn broer, die ook al tweede dan was. En ik kan ook zeggen dat Peter, onze voorzitter, ook recentelijk zijn zwarte gordel behaald heeft. Na een lange en intense voorbereiding. Dus dat was ook zeer mooi nieuws in de club. Is dat zo, Peter? Was het een lange en intense bloed, zweet en tranen? Ja, inderdaad. Is dat een hele klus voor dat... Wat houdt dat dan in? Ik bedoel, maar dus zwarte gordel, is dat dan het hoogst haalbare? Van gordel wel, maar als je zwarte gordel bereikt, heb je de eerste dan. Ja. En dan kun je nog stijgen tot elfde dan. Maar de elfde dan is voorzien voor de stichter van de judo, Jihiro Kano. Dus niemand mag de elfde dan hebben. Dus tot de tiende dan in principe kun je gaan, maar je kunt maar examen doen tot aan vijfde dan. Ja. En zwarte gordel, beste Peter, wat kunnen jullie dan? Of wat moeten we vrezen dan? Allee, ik weet niet. Vrezen? Allee, ja, ik weet niet. Ja. jullie moeten niets vrezen, nee. Maar er komt heel wat bij kijken bij de zwarte gordel. Het is vooral technisch een heel hoogstaande sport. Mm-hmm. Het is niet alleen lichamelijk en oefenen, maar het gaat natuurlijk ook over de... Ja, het is in het Japans, je moet je technieken kennen, de benamingen kennen. Dus als ze op het examen iets vragen, zeggen ze het niet in het Nederlands. Dus je moet weten waarover je moet doen. Dus, het is dus meer dan alleen maar de sport op zich dan? Het is een beetje studeren, het is... Het is mentaal als lichamelijk. Het is eigenlijk een totaalsport. Een totaalsport. Zeg Jonas, daarnet had ik daar de vraag gesteld aan onze vorige praatgast of judo iets voor hem zou kunnen zijn. En zijn antwoord was van ja, dat deed veel pijn bij zijn eerste kennismaking bij het judo gebeuren. Maar ik kan me voorstellen dat niet de bedoeling moet zijn. Nee, natuurlijk. Maar zoals in iedere sport kan er wel eens een blessure voorvallen. Ja, natuurlijk. Maar eigenlijk, we gaan altijd met respect met elkaar om. Dus... men werpt de partner, men wordt zelf geworpen, er zitten wurgingen in, maar je weet als de partner afklopt dat je dan stopt, dus het is altijd met groot respect. Natuurlijk, het is en blijft een contactsport, dus het gaat er soms wel hard aan toe, zowel op training als op competitie, maar altijd in een goed respect. En eigenlijk is het een sport voor iedereen, zowel jong als oud, dus ook we hebben training ook voor... Er staan 70-plussers op de mat, zelfs ook bij ons, die nog steeds eigenlijk werken. Die gaan dan wat minder vallen soms, maar toch nog steeds. Als je goede techniek hebt, ga je in principe niet pijn doen als je gewoon techniek oefent. Eigenlijk. Ja. Zeg Peter, wat maakt judo zo leuk? Wat maakt het leuk? Eerst en vooral, ik spreek nu vanuit onze club, zijn we met een 120, 125 leden. Het is een leuke familie geworden. Mm-hmm. Je ziet elkaar wekelijks. Je staat wekelijks op de mat. Zoals Jonas daarnet zei, je gaat de respect en discipline in de judo is zeer hoogstaand. Dus je vecht met elkaar, je probeert elkaar te werpen. Maar altijd met respect. Zelfs al heb je verloren op het einde van de wedstrijd, wordt er toch een hand gegeven. En dat maakt het leuk. Ook natuurlijk, het is een binnensport. In de winter en bij slecht weer is het leuker om ergens toe te komen waar dat de verwarming op staat, dan dat je moet je loopschoenen aan doen. Ja, natuurlijk. Ja. Zeg, en Jonas, dames, zijn die ook actief bij jullie in het judo? Zeker, zeker. Een van onze grootste talenten momenteel is zelfs een dame, dat is Ilse de Zutter, die recentelijk een vijfde plaats behaalde op het Belgisch kampioenschap voor volwassenen. Mm-hmm. En in februari haalde zelfs brons voor de jeugd. Naast ook twee heren die brons hadden, dat waren Jason Vergoten en Alexander Tsiboyev. Maar dames komen zeker ook aan bod. We hebben ook veel vrouwelijke trainsters die actief zijn. En als we kijken eigenlijk naar nationaal judo in België, de meeste Olympische medailles werden door dames behaald. Eigenlijk. Dus het is zeker een sport, zoals ik al zei, voor jong en oud, maar ook voor dames en heren.
Is het ook zo dat de dames die, ja, die aangeleerde technieken dan ook kunnen gebruiken als een soort van verdedigingstechniek? Wel, dat is... Ik weet het niet, persoonlijk vind ik dat een beetje een misvatting. In die zin dat men denkt van... ja, judo is een sport dat je ook op straat kunt gebruiken. Om, hey, het is een sport, het is een vechtsport, maar geen zelfverdediging. Alhoewel er natuurlijk technieken zijn, als er iemand van de rug aanvalt, zullen we die erover werpen natuurlijk. Ja, ja, ja. Heren als dames, of we kunnen ook een wurging inzetten. Maar judo wordt gedaan in een judogi, dus in een pak met binnen bepaalde regels. En op straat zijn die regels er niet natuurlijk, dus... We kunnen wel wat vechten, tussen aanhalingstekens, maar echt om u te gaan verdedigen. Ik zie het meer als sport dan echt als zelfverdediging. En zo komen we eigenlijk ook weer bij dat gegeven, die grote respect eigenlijk. Hè? Dat respect is toch wel heel belangrijk binnen de sport dan uiteindelijk. Hè? Ja, zeker. We gaan elkaar nooit met opzet kwetsen. Niet dat je voor het een andere sport, nog maar één te noemen, voetbal, wel ziet dat ze met opzet zo op een voet gaan staan. In judo komt dat zo goed als nooit voor eigenlijk. Dat er, en als het voorkomt, wordt dat meteen heel streng bestraft. Ook op de wedstrijd mag er niet gesproken worden. Dus dingen die je in andere sporten ziet tegen scheidsrechters gebeuren ook niet. Er is een hoog respect ook zowel voor tegenstander als voor scheidsrechter. Zo heb je ook geen VAR nodig waarschijnlijk. Hè? Nee. Het raar is dat die eigenlijk wel bestaat in het judo. Ah, toch? Ja, er is een scheidsrechter en er staat ook een camera. En dan zijn er twee assistent-scheidsrechters eigenlijk die op die camera kijken. Ah, ja. En automatisch komt het beeld 5 seconden erachter. Dus zien ze het en zien ze nog eens de beelden ook. En indien nodig kunnen die beelden herbekeken worden om een juiste beslissing te nemen dan. En leidt dat dan ook tot eindeloze discussies zoals we dat in het voetbal kennen soms? Niet zo erg, maar er kan inderdaad soms een keer gediscussieerd worden. En het feit is dat het gaat allemaal heel snel in judo. En het kan in een paar seconden gedaan zijn. Ja. En als scheidsrechter kun je nooit alles zien op het moment zelf. Dus is het wel goed dat je kunt terugvallen op de videoref. Zo. Ja. 14 dagen terug hadden we hier in het programma ook mensen die kwamen praten over het worstelen. Wat is het verschil tussen worstelen en judo, denk je? Worstelen is eigenlijk meer een grondsport, denk ik. En bij judo heb je grondtechnieken, heb je rechtstaande technieken, heb je wurgingen en klemmen. Pas op, bij worstelen heb je ook klemmen. Bij worstelen, denk ik, is het altijd contact. Ja, dat je ja. bij judo bepaalde dingen kunt doen zonder dat je effectief heel dicht bij judo partner staat. Dan is het ook zo, denk ik, we hadden het er net al over bij de collega's in het sportgebeuren vandaag. Hoe moeilijk of hoe makkelijk is het om jongeren nog te motiveren om aan sport te doen? Het hangt een beetje af natuurlijk wat er in de media komt. Dat merken we wel. Als er een paar jaar geleden hadden we Dirk van Tichelt die medaille haalde. En dan boomt dat wel een beetje bij de jongeren. Zoals dat je nu bijvoorbeeld ook in het hockey ziet of een paar jaar geleden. Of zoveel jaar geleden in het tennis met Kleisters en Genin. Dus wachten we eigenlijk een beetje op die Olympische medaille. Er is een grote kans, een kans voor Matthias Kassen, onder andere. Naast nog een paar andere judoka's, maar hij is misschien de grootste kanshebber. Dus we hopen op ergens die successen om die jeugd opnieuw warm te maken voor de judosport. Nu, het leukste, het belangrijkste is voor ons is dat ze op de mat te krijgen. En we merken als ze wel eens een initiatie kunnen doen. En ze vinden het leuk dat ze wel blijven komen. Daarom zijn er ook altijd 4 gratis lessen standaard. Gelijk wanneer je inschrijft in het jaar, mag je 4 keer proberen. Lijkt iets voor jou, kan je blijven komen. Lijkt niets voor jou, dan hard feelings. Oké, en het ledenaantal, Peter, ben je daar tevreden mee als voorzitter momenteel? Het kan altijd beter, maar het is moeilijk om judoka's vanaf de leeftijd van tussen de 15 en de 18 jaar is de moeilijkste leeftijd om ze te houden. Het is zoals de voorganger ook zei. De verleidingen. Zodanig veel verleidingen en allemaal. Meestal, vroeger was dat als ze 18 jaar naar de hogeschool of naar de universiteit gingen. Dat was dan een beetje een moeilijke periode. Maar dan lag die samenwerking een beetje stil. Kwamen ze dan terug. Maar inderdaad, het is niet altijd gemakkelijk om de jeugd... Pas op, we doen veel allerlei activiteiten buiten de sport effectief ook, om de leden bij de club te houden.
Maar het is niet makkelijk. En dat is toch wel iets dat je in elke sportclub een beetje hoort, denk ik. Ja, ja, inderdaad. Want sporten is en blijft gezond. Hè. Wat je dan ook doet van sport, dat maakt eigenlijk niet uit. Hè. Nee. Zeg, heren, waar kunnen we de resultaten en dergelijke meer, behalve op Radio Meteo natuurlijk ook nu wel, maar waar kunnen we de resultaten van jullie club volgen? Wel, op onze Facebookpagina alleszins. Dus gewoon Jury Club Tielt zoeken. Daar kunt u ons volgen. En ook... af en toe komt het in de weekbode, dus dank Radio Meteor om onze resultaten alvast uit te zenden. En dus de weekbode rondom staat soms ook, dus de verschillende media. En wat is de eerstvolgende, ik zal het maar noemen, activiteit? Dat is morgen. Morgen dus, is het, de Kaland Cup. Dat is een interclub voor zowel dames als heren. Dus Judo Club Tielt neemt daaraan deel met twee ploegen, een herenploeg en een damesploeg. De dames moeten naar Kruisoutem, de heren moeten naar... Beveren Waas, de dames komen aan bod in de klasse 2A en de heren in 3C. Dus, en dan wordt er gevochten tussen andere clubs in verschillende gewichtscategorieën. Ja. Ja. Oké, dus weer een druk programma morgen. Weer een druk programma morgen, ja. Tot slot. Stel dat iemand zit te luisteren thuis en die heeft nog nood aan een sportieve inzage in zijn leven, zeg maar. Hoe zouden jullie, hij of zij, hem overtuigen of haar overtuigen om bij jullie club aan te sluiten? Ja, dat is moeilijk, hè? Ja, dat is inderdaad niet gemakkelijk. Gewoon eens langskomen, doe wat sportieve kledij aan, kom eens langs, kom eens mee op de mat en... doe gewoon eens mee en dan zal je wel zien dat het eigenlijk wel een heel leuke sport is, eigenlijk voor gezond voor heel het lichaam en... een toffe bezigheid. Een toffe bezigheid. Dat onthouden we, dat het een toffe club is. Judo Club Tielt. Peter, Jonas, mag ik jullie heel hartelijk danken tenminste. Dank. Zometeen hebben we een federaal minister bij ons. Ik ga met haar meteen de vraag ook stellen of ze misschien ambitie heeft om bij jullie club aan te sluiten. Hè. Dat zou kunnen. Ik weet het niet. Hè. Altijd welkom. Altijd welkom. Hè. Ja, voilà. Dat horen we zo dadelijk, want zo dadelijk hebben we minister Nathalie Muilen bij ons. Maar eerst een klein streepje muziek. Heren, dankjewel. Fijn weekend. Ja, dank u. Fijn weekend. Dag.